En uitkomend voor de Gouden Hoek. Vanuit Jim's Palace en getraind door Leroy Spalburg. Hij is dé entertainer van het internet. Niets is hem te gek, tenzij het iets met honden te maken heeft. Kan hij zijn angsten en zenuwen onder controle houden in de ring? We gaan het meemaken. Give it up voor Ta Zieke Geest Joula! Goed voor zitten. Ja. Leroy Spalli, oud trainingspartner ook van mij. Sayula, hij heeft al heel wat laten zien tijdens de trainingen. Daar zijn heel veel mensen heel enthousiast over. Ja, klopt. Kijk, niet op kijk, staan. Kijk, kijk. Deze twee vinden elkaar niet aardig. Nou, Dennis, zullen we gewoon even een beetje opgooien? Ja, komt de kou. Hij gaat ja, de kou ja, zeker. Nou, dat weten we zeker, ja. Oké, okay, nou, Boyka heeft een soort pamper aan, lijkt het wel. Ik denk dat Tayula hem gaat pakken. Wat heeft hij nou in zijn broek onder zitten? Ja, dat zijn de balbeschermers, de buikbeschermers, die boxers hebben. Hele grote ballen dan of zo. Ja, pimpen. Zo, ja, ja. Wow, Sochatjula, die kijkt heel goed. Op het lichaam, zo'n goede stoot. Behoudt zijn afstand. Hij sweept heel erg. Ja, kijkt heel goed wat er gebeurt. Staat ook goed links voor, boom. Spelen, tikken, tikken, inleiden en... En weer, hij slaat hem ook af. Nu, ja, ja. Oeh, zo! Ja, hij had hem al bijna. Hij gaat hem verder! Ja, 30 seconden! Kijk even naar hem! Tetsula! Weer een KO! Oh, hij krijgt nog wel vertellen. Dit bloopje. Vuurwerk worden. Vuurwerk! Ja. Nee, ik denk niet dat hij erover in gaat komen. Jullie gaan het nu afmaken. Klaar. Hij zit er. Ja, kijk. Boom, en weer draait weer weg. Weer die opstoot. Boom. Boom. Zwaaien. Tjula zoek. Nee, niet om. Ja, je draait zelf om. Ja. Precies. Kijk hem vol op zo. Hij gaat boom, ervoor. Mooi naar het lichaam. Kom op. Hij krijgt ook helemaal geen kans meer, joh. Kijk die blik. Tjula zit te wachten. Kijk. Dat is het toch fantastisch! Oh. Lekker bezig! Ja, daar zit je verslagen bij! Wat ga je doen? Ga je opstaan? Hij kijkt naar zijn hoek! Hij kijkt naar zijn hoek! Nee, hij wil niet meer hoor! Hij wil niet meer! Handen zijn laag! Hij heb je een kou! Ja, je wil niet meer te laat! Je handen moeten omhoog! Tjula is de winnaar en terecht! Weer een KO, mensen! Jullie hebben het gezien! De boxing influencers, maak je geen grap! Ze trainen er hard voor en het komt eruit! 4 KO's op 1 avond, jongen! Wauw. Tayula, wat een fucking help ben jij, jongen. Echt. Niet normaal. Hij heeft zijn woorden waargemaakt. Echt. Hij heeft er gewoon alleen echt maar respect voor. Ja. Ah, die staat nog te wankelen, de Boyka. Ja, hij moet hem vasthouden. Ja, dit is toch wel, dit is wel lekker. Okay, dames en heren, we hebben de winnaar in deze partij. Met een technisch knock-out in de eerste ronde. De winnaar, we hebben Gouden Hoek van Joula. Een rechte applaus. Strijd wel begraven, helemaal goed. Yes, we gaan weer verder. Top. Ja, dit is toch wel echt genieten. Ik ben blij om hier zo aan de ring te mogen zitten. Dit is gewoon puur genieten. Ja, en zo maak ik het ook gewoon lekker mee. Wat een strijd, wat een spirit bij alle vechters tot nu toe hoor. Iedereen gaat er echt voor.
Geen grappen. Je hebt gestreden. Dwingen ze toch ook iets meer respect af bij wat gebeurt er allemaal? Het publiek wat er echt niet vanuit kijkt, ja. Ik heb best gedaan. Ik heb drie...